Zondag vond het Kinderliedjesfestival weer plaats. 11 enthousiaste acts stonden deze middag met een liedje op het podium in de Sint-Petersbandenschool. Alle kinderen uit Rooij, zeg maar, die hebben weer hun best gedaan om een nummer te maken. En die mogen dat hier presenteren voor een groot publiek. En dan werd de jury geroepen, zeg maar, en die gaan kijken wat ze ervan hebben gemaakt. En dan uiteindelijk komt er een winnaar uit en een nummer 2 en een nummer 3. En dit jaar hebben we ook nog een keer een aanmoedigingsprijs. Dat is ook nog wel leuk. We gaan voor hen houden we het eigenlijk zo dat we 4 nummers op de cd zullen zetten. Alleen we hebben dit jaar, ja, zoals bijna iedereen wel weet, hebben we eigenlijk geen cd meer. En ja, we zaten in de kosten daarmee, want die verkochten we natuurlijk ook en daar haalden we wat kosten uit. En daar kosten we dan ook nummers met opnemen. Dat houden we dit jaar niet. Dus we gaan eigenlijk aanvankelijk, de bedoeling was dat wij maar 1 nummer, zeg maar, echt zullen opnemen en dat op een clip gemaakt werd. En toen kwamen de pielaars en die zeiden van, ho eens even, maar wij doen er alles aan om de jeugd omhoog te krijgen. Dus we gaan gewoon 4 nummers opnemen. Dus wij ondersteunen jullie daar gewoon hartstikke goed in. En ja, dat vinden wij natuurlijk hartstikke gaaf. De Chili! En de mooie voor het Fiesje en de... Nou, het feestje is duidelijk, goed te zien. Na een 4e plek en al een 3e plek mocht Feestje dit jaar de grote beker mee naar huis nemen. En dat betekent dus, Feestje, jullie gaan staan hier, den grote gigantische beker, kan iemand mij even helpen? De jarige Job, zeg maar, en allemaal goed vast, allemaal goed vast. Nou, applaus! Een groot applaus voor Feestje! Hoe vinden jullie dat jullie hebben gewonnen? Superleuk! En wie kan mij vertellen waar jullie liedje over gaat? Het gaat over carnaval en het gaat dat we stoppen met carnaval, dat we weer doorgaan en dat we ervoor gaan met carnaval. En hebben jullie al eerder meegedaan? Ja, dit is de 3e keer. En de eerste keer dat jullie winnen? Ja, de eerste keer. Ja. En jullie mogen nou een clip opnemen. Hebben jullie enig idee waar jullie dat gaan doen? In het dorp? Ik heb eigenlijk een leuk idee bedacht. Nou, dat we in de kerk staan en dan zingen we dat liedje. En dan staan er allemaal oude dames en die swingen dan op onze muziek. Zijn jullie het eens met dit idee? Beetje, redelijk. Ik weet het nog niet zeker. Vind jij misschien een idee? Nee. Moeten jullie nog even over hebben? Ja. En willen jullie volgend jaar weer meedoen? Ja! Oké, nou heel veel plezier. Wie gaat de beker mee naar huis nemen? Allemaal. Misschien, nee, ik weet misschien een wisselbeker? Misschien eerst en dan Eva, dan wij. Dan op volgorde. Fien, Eva, George, Tim en Job. En ook mag Feestje een echte clip op gaan nemen. En daarnaast mogen ze samen met de Chili Chickies en de Glittermechjes, die 2e en 3e werden, en samen met Mees en Jens die de aanmoedigingsprijs kregen, de studio in. Het was een moeilijke taak voor de jury om de prijzen te verdelen, want iedereen stond met evenveel enthousiasme en vertrouwen op de bühne. Kinderen zien op een of andere beter voorbereid of zo. Ze zien er eerder klaar voor of ik weet niet wat het is, maar ja, het groeit wel echt elk jaar en dat is natuurlijk echt heel leuk om te zien. Ja. En er zijn ook zelfs 3 kinderen, hele jonge kinderen nog, die alleen met durven te doen. Krijgen vooral hulp natuurlijk van de papa's en de mama's. Die daar ook ontzettend veel tijd en energie in steken met dansjes, met het platpraten eigenlijk. En met het inoefenen. En als je niet weet wat voor een liedje of je wilt meedoen en je weet niet wat voor liedje, dan kunnen we onze hulp invragen, want wij
hebben ondertussen een databank met allemaal liedjes waar we uit kunnen putten. En we hebben arrangeurs klaarstaan. Dus ja, er zijn heel veel mensen die we dan kunnen vragen om ons te helpen. Super gedaan. Helemaal kapot, vrienden.